Werd de meeste boeren Tsjintwurg met grutte trekkers en wijn werkje, is dat voor de 64-jarige Jan Drost van Blijen wel oors. Hij werkt namelijk nog altijd een ouderwets met hinder en wijn. Maar Hindri is prachtig mooi werk. Dat is prachtig mooi werk. En ja, zo hebben we de bieten altijd doen. En als je de bieten zoen misschien met de machine kennen, maar dan komen er wondjes jongen. En dan kunnen ze net door, want ze moeten om maart, april door kennen. Drost is net alleen nog op het veld actief met zijn hinders en op oren plakken. Begrafenisrieden, dat doe ik ook. En zijn we daar wel even heen en ja, dat is, ja, als heel kan dan volgen we met de hinders, maar ja, het bloot er wordt bij. Ja, en dat begrafenisrieden is echt wel bijzonder, denk ik, omdat dat is heel bijzonder en heel dankbaar werken daar, ja. En jouw zusje doet dit al van, die liet jonkje binnen. Ja, wat had dit werk eigenlijk altijd zo mooi maken? Ja, ik weet net, je horen van het vee en ik weet net hoe ik het uitlezen, maar dat zit in je bloed. En, ja, je weet altijd graag een beetje boer werden willen en dat er nooit goed slaagt. Maar ik ben taal een beetje boer. Zeker 4 kokers en per hinders. Ja. Hobbyboer. Hobbyboer, ja.